Nou, we doen hier de bevrijdingsloop vanuit de loopgroep Hugo Veenker voor bevrijdingsdag toepasselijke kinderen natuurlijk. We zijn uit Ljouwtwijk van loopgroep Hugo Veenker 44 renners. Vanuit 20 kilometer Ljouwt, vanuit Tichelwerk bij Stiens 15 kilometer. In Bedaat beginnen de mensen. En hier bij in Brande Hoes zitten we voor een hele kilometer. Daar gaan er ook mensen mee. En daar zijn we gezamenlijk naar de Chinese coöperatje bij de Bregen. En vanuit daarbij gaan we met een oud verzetstrijders rijden we richting het centrum van Dokkum. En daar jouw het vuur symbolisch aan binnen dat naar de wethouder of een van de gemeente is volgens mij. Maar dat doen we wel elke keer, maar dat is hartstikke leuk. En hopelijk blijft het een beetje droog. Dat is mijn onwaarheid erin komen. Maar het gaat hartstikke goed en we moeten nog 4,5 kilometer en ben we er. Denk je dan ook om vrijheid en bevrijding als daarist? Ja, als juist Rianne bij mij maken ze het met die dode herdenking en dan dat het gewoon een groot goed is dat het vrij is en dat is als die ellende al is juist. Ik nou nog steeds en laat het een symbool wezen dat de vrijheid in de wereld heel erg belangrijk is voor alle mensen. Dus dat doet hij zeker emotioneel zeker wel wat. Ja. I get up there. En een heel speciaal welkom natuurlijk aan onze Canadese gasten. Uw familie, uw begeleiders. 5 oud-strijders die 70 jaar geleden hun leven op het spel zetten voor onze vrijheid. En die in de provincie Friesland ook de overwinning op de bezetters hebben meegemaakt. So, you can take the fire and just told me to keep it upside because otherwise they all will run out. Keep them upside, please. And it must be very easy, so he told me. Thank you very much. Very privileged to be greeted like this. It sort of overwhelms you, you know. It chokes you up. And if I didn't shake hands with somebody, I'd probably be crying walking along. So it's better if I shake hands or hug the ladies. We went into Germany, that's where we finished the war, but while I was in Holland, there's several, when we went through the towns, we actually went right through the town onto the other side. And the celebrations always took behind us. But occasionally people ran out of the houses. We told them to back in because they may get shot. You know, Germans are still shooting. And I remember that pretty well. I think it's very special that people who live in a country where isn't war are going to a country where is war and help save the country, liberate the country. Why? Well, I think it was a thing to do to maintain what you already, somebody ahead of us had already tried to push away, and somebody stepped in and preserved what we have. And we did help preserve, and it's still going on elsewhere, but the preservation is maintained in Holland and mainly Europe since that time. Freedom, what does it mean for you? To me, well, just right now, I'm able to stand here and say what I want, do what I want. I could walk away and leave you here. Nobody's going to say a darn thing. Yeah, it's freedom. I can bring up my family. There's about 4 of my family here with me, 5 really. So that couldn't happen if it was no freedom. How is it to see
the atrocities of war? Oh, it's very grim. I've been to some of the places and I walked out. You know, that was too bad. It was too gruesome. Even though we did see our own friends and other things, it was kind of gruesome seeing what some of the people had to put up with. You know, the chambers they had, you know. Really, really sickening. In name of all the Dutch people who were liberated and us, because of you, we are free today. I thank you very much. Don't mention it. We're glad to be here with you. That's a good indication of freedom, isn't it? Yeah.